Nou, een groot stuk wil je. Je mag zelf kiezen. Nou, een heel groot stuk. Ja, nou, speciaal voor jou gemaakt. Dus, Speciaal voor mij gemaakt? Ja. Zo, voor mij. Gewoon, omdat ik gewoon heel erg veel heb over nadenken hoe blij ik met je ben. Blij je met mij bent. Ja. Hoezo dan? En dit is Joelle, onze oudste dondersteen. En het is vandaag 14 augustus, op een donderdag, 2003. Ja. Ga zwaaien, Joël. Doei doei. Doei doei. Joël.